De vrouwen van Heerenveen hier Fjouwerlien de topscorer van Nederland in huis, Vivianne Miedema. Het lijkt erop dat de opvolgster kleer stiet. Nummer 9, Fenna Kalma. Fenna Kalma is sontjenier, komt uit Haskerouanne. En ze scoort makkelijk. En we zijn eigenlijk op zoek naar de vader en moeder van Fenna. Wilt u even gaan staan als u er bent? Waar zijn ze? Ja, even staan. Ja, allebei. Even voor de camera. Dank u wel. Haast al een beetje een route uitstippelen? Worst echt prof worden? Ja, tuurlijk. Dat is een droom. Ik heb nog niks uitgestippeld. Ik focus me nu op Heerenveen. En zie ik daarna wel weer verder. Maar als het met die paard komt en dan krijgt de kans, dan wordt het prof? Dan word ik prof. In Oranje onder de 16 scoorde Fenna in 6 duels 4 keer. En nu gaat ze naar Oranje onder de 9. Gefeliciteerd, want we zitten bij de definitieve selectie, hè? Ja, bedankt. Dat is mooi. Mooi vooruitzicht. EK-kwalificaties in eigen land. Dus hoop op veel publiek. Ja, dat bent er misschien een van de jongsten, maar dat is net de liedste, hè? Ik ben zeker niet de kleinste. Nee, dat hoor ik al vaker. 1,80 meter. Dat is een mooie lengte voor een spits. Ze maken dan een protogols met de holle. Ja, ik ben echt een kopsterke spits. Ik wacht graag mijn balletje wel eens af voor de goal, maar ja, een afstandsschot dat zit er ook wel in. Dat demonstreert ze hier. Ze is officieel rechts, maar zit met links haast lieke hut. Fenna Kalma, is dat in potentie een toekomstige topspits? Dat weet ik niet, de tijd zal het leren. Ze doet het hartstikke goed, hè. Ze zit ook bij Oranje onder 19. Ja, wij zijn ook gewoon tevreden over haar. Hè. Ze kan goed ballen bij zich houden, ze is sterk, ze scoort makkelijk. Ook op trainingen kun je merken aan haar dat ze echt heel doelgericht is, maar ook bijna alle ballen gaan ook echt tussen de palen. Dat is ook gewoon een wapen en een kwaliteit. Dus daar zijn we heel tevreden mee en ik denk dat zij nog heel kan doorgroeien hier binnen. Ja. In het thuisduels in ADO Den Haag maakt het Fenna Kalma de enige Frieske goal. Heerenveen verliest met 3-1. Fenna is voor eerst met 3 goals clubtopscorer. De vorige topscorster die hier bij Heerenveen voetballen, die voetbalt nu in Engeland, Vivianne Miedema. Is dat misschien een soort voorbeeld voor jou of net? Ja, tuurlijk. Als je het zo kan maken, zo jong in het eerste elftal van het Nederlands elftal, ja, dat is gewoon, dat is een droom. Dat is echt een droom. Dromen van een profcarrière en van het Grutte Oranje. Er is nog een lange way te gaan. Nou, zover kijk ik eigenlijk nog niet vooruit. Ik focus me nu op Heerenveen en op onder 19 en probeer me gewoon zo goed mogelijk te ontwikkelen. Lat hoog leggen voor mezelf, elke dag hard trainen. En ja, als het goed is komen de resultaten dan vanzelf.